In dit programma maakt Johan Segers telkens een suggestie van een van de Njam-kijkers klaar. Dit zijn de gerechten van jouw keuze. Dit is à la carte. Ik heb heel wat fijne, leuke inzendingen binnengekregen. Echt fijn om te zien dat jullie allemaal bezig zijn met lekker eten en drinken. Dat vind ik gewoon fantastisch. Het zijn allemaal echte, toffe suggesties. Zoals deze van Joris. En die heb ik vandaag uitgekozen. Goeiedag, ik ben Joris Martens uit Zonhoven. En ik had graag geweten, Johan, hoe ik de perfecte steak met stroganoffsaus en frietjes moet maken. Vroeger ging ik daar regelmatig eten in Hasselt in een restaurant met mijn ouders. Maar dat restaurant is helaas gesloten. En sindsdien heb ik nergens nog een lekkere steak stroganoffsaus kunnen eten. Daarom, Johan, hoe maak ik de perfecte saus? Alvast bedankt. Joris, een perfecte steak stroganoff. Speciaal voor u, dus à la carte. Steak. Het is eigenlijk heel belangrijk dat die al wat kan klimatiseren. Voilà, dat gaan we al buiten leggen. Heel belangrijk, hoor. Zeker als je iets bleu of signaal wilt bakken, dat dat eigenlijk al wat warmte heeft. Ook dat contrast, als je zoiets ijskoud in zo'n etenpan, dan spant dat zich allemaal op. En dat moeten we vermijden. Daarom leggen we dat buiten. Een lekker frietje erbij, dat is altijd formidabel. Gebakken aardappeltje zou ook kunnen. Rijst kan ook. Fantasie mag altijd, maar ik vind het altijd het lekkerste een friet. Ik kan eens even kijken naar mijn vriend Joris, want die had een vraag gestuurd over frietjes. Waar moet ik op letten als ik zelf mijn frietjes wil maken? Voor mij is er op de eerste plaats de geschikte, goede aardappel. Dat is echt het belangrijkste. En het tweede, het juist afbakken. De eerste keer in het ossewit op 160. En dan in een propere, nette olie afbakken op 180 graden. Dat zijn de twee belangrijkste dingen bij goeie, krokante frietjes. Frieten, wat is de basis? Uiteraard goede aardappel. Zult zien, zelfs in grootwarenhuizen staat erop aardappelen die geschikt zijn om frieten van te maken. Ten eerste zijn ze ook altijd wat groter. Ten tweede, het suikergehalte van een aardappel is ook belangrijk. Dus dat is eigenlijk number one. Nou, dan hebben we natuurlijk ook, die moeten gebakken worden. En voor mij is de perfecte friet zeker één keer gepocheerd, maar in twee verschillende vetstoffen. En het eerste gaan we doen in ossewit. Pocheren, dat doen we op een 160 graden. Proper vet. Heel belangrijk voor de perfecte friet. En natuurlijk ook een proper frituur. 160 graden. Eens even controleren ook. Er staan streepjes in die frituurtjes tot waar dat er vet moet in zijn. Hier mag nog een stukje bij. Voilà. Dat staat op 160 graden. Dat is perfect. Dus nu gaan we naar de aardappel. We gaan onmiddellijk ook een bakje water klaarzetten. Waarom? Als dat iets te lang zou duren, een telefoon gaat, er gebeurt iets, dan zouden we die wel kunnen uitslagen, bruin worden. En vanaf dat je die eigenlijk geschild, gesneden hebt en in water, dan kan er niks meer gebeuren. Dus we gaan een kommetje met water nemen. En dan gewoon schillen, hè. Er zijn zo verschillende aardappelen. Onze bientjes en zo, die, zoals deze bijvoorbeeld, fantastisch geschikt is. En dan hebben we weer al verschillende mogelijkheden, hè. We hebben grote frieten. We hebben pommalimet, zoals ze zeggen, dunne frietjes. We hebben zoveel verschillende soorten. Dat hangt ervan af hoe dik dat je ze snijdt. Maar wij gaan gewoon voor een doorsnee een friet voor thuis. Dus we beginnen dat in plakjes te snijden. En dan leggen we die plakjes op elkaar terug. En dan
Voilà. En altijd goed opletten voor uw vingers, hè. Altijd goed uw nageltjes naar achter steken. Voilà. En dan hebben we een friet. Een friet, die zit, een aardappel, die zit vol zetmeel. En daarom moeten we die ook wassen. Dus in water om te wassen, maar ook dat hem niet zou verkleuren. Voilà, daarin. En dan snijden we de volgende. Het is wel belangrijk dat je ze zo probeert allemaal wat even dik te snijden. Omdat we ze gaan pocheren. En als de ene dikker is dan de andere, ja, dan is de ene gaar en de andere nog rauw. Dus niet overdrijven, maar een klein beetje toch proberen allemaal wat hetzelfde te snijden. Voilà. Aan de kleur van dat water zie je onmiddellijk dat zetmeel al. Hè? Dus ja, je altijd een grote kom noemen, voldoende water. En dan zo even... Ja, je ziet, hè, dat wordt al langer hoe witter en witter. Dat zetmeel. Moesten we die nu niet wassen en dat zo in de frituur gooien, dan zou ons vet veel sneller stuk zijn. Dus, en dan zouden we die ook aan elkaar kleven, want ja, dat zetmeel dat kleeft, dat bindt. Dat is eigenlijk aardappelmeel. Dus je weet voor sausjes te maken. Dus dat is eigenlijk hetzelfde. Daarom moeten we die zorgvuldig proper wassen. En dan de volgende stap is ook goed drogen. Voilà, proper handdoekje. We zien twee aardappelen. Dat is al een serieuze portie. Hè? Dus dat is fantastisch. Hè? En onze handdoek is groot genoeg. Dat we dat zo wat, hè, want je voelt, hier is dat natste. Daar zijn we mee begonnen. Dan gebruiken we die zijkantjes en we deppen dat weer goed af. Zo, hop, eens omdraaien. Dan kun je daar ook zo eens even mee schudden. Die liggen in hun bedje, klaar om gepocheerd te worden. De grootte van de frituur is ook belangrijk, natuurlijk. Waarom? Ja, ik denk dat deze de perfecte hoeveelheid is om in dat frituurtje te pocheren. Moesten we daar nu te veel in dat mandje gooien... Ja, dan kan die temperatuur niet houden van 160. Hè. Dan gaat dat veel te lang duren en dan begint dat allemaal te koken en te brollen. Dus dat zijn al die kleine detailjes die eigenlijk toch het verschil maken. Voilà. We gaan dat voorzichtig in ons frituurtje gooien. Je hoort, dat is perfect. Hè. Dat is geen water niet meer dat eraan hangt. En alle duidelijke nog eens 160 graden. Hè. Eigenlijk gaan die zelf roepen bijna als ze klaar zijn. Je hebt dat gehoord, hè? Dat begint zo te zingen. Maar je moet het zelf ook eens even controleren. En dat is eigenlijk heel simpel. Tussen je twee vingers en je nijpt daarop. Je kunt dat induwen, maar je moet dat eigenlijk echt voelen. Dat moet je echt doen. Maar deze die zijn klaar, die zijn top gepocheerd. Gaan we die op een plateau leggen. Oké, we leggen daar een papiertje op. En dan gaan we die frietjes daar voorzichtig in uitschudden. Voilà, we gaan die wat openleggen. Dat overtollige vet gaat in dat papier komen. Hè. Die frietjes eerst laten koud worden en dan afbakken in de olie. Maar dat gaat perfect lukken, want nu gaan we aan onze saus beginnen, aan ons vlees beginnen en daartegen zullen die wel koud zijn. Oké, onze frietjes zijn de eerste keer gebakken, voorgebakken, gepocheerd. Dus nu gaan we onze stik stroganoff beginnen maken. Ik ga eens horen naar mijn vriend Joris. Johan, wat zijn volgens jou de ingrediënten voor een perfecte stroganoffsaus? De stroganoffsaus, ik ga ervoor gebruiken paprika, echalot, vodka, erg belangrijk. Dat zijn echt de basisproducten. Ook tomatenpuree, dat moet er ook altijd zeker bij, want de saus moet een beetje rood zien. En sowieso heb je dan een lekkere stroganoff. De ingrediënten zijn nooit wetenschappelijk, aan alle naadleg, hè, bepaald eigenlijk. Dus altijd zo... De ene doet er paddenstoelen in, de andere doet er geen paddenstoelen in. De ene doet er tomaten in, de andere doet er geen tomaten in. Het is dus eigenlijk ja, ook een beetje vrije fantasie. En het is eigenlijk een Russische saus uit de tijd van de tsaren. En die hebben misschien op dat moment niet het geluk gehad van, zoals wij, dat we op Escoffier kunnen vallen, die klassieke gerechten allemaal opgeschreven hebben en zeggen, voilà, dat is het en zo moet het. Dat bestaat niet.
bij die stroganoff. Dus mijn keuze is eigenlijk naar de basis, hetgeen dat er zeker moet inzitten. Een van de belangrijkste dingen, tsaren en al die, wat denken we dan? Uiteraard aan vodka, hè. Dat is eigenlijk toch wel een van de belangrijkste dingen. En dan zeker de paprika's. Dat kun je in de oven en dan daarna pellen. Je kunt die in het vuur steken en pellen. Hè. Dan blaker je die zwart en dan kun je die aftrekken. Maar je kunt die ook met een dun scheller, voilà, gewoon dat buitenste pelletje eraf doen. Ja, anders is dat zo'n klein beetje wat taaier. Het is wel schoon, hè. Dat zijn wel... En de rode eigenlijk zijn degene die... De vruchten die klaar zijn, hè. Die groen, die zijn eigenlijk nog niet rijp. Want dat binnenste er wat uithalen. Gewoon dat hard gedeelte er wat uithalen, hè. En die kleine pitjes. Ik denk dat we voor de stek die wij gaan maken met een halve paprika al voldoende hebben. Hetgeen dat er ook altijd in is, dat is ajuin of echalot. En als we kunnen kiezen, kies ik altijd voor echalot. Omdat dat zo toch wel wat een krachtigere smaak heeft. Zo. Ook in fijne stukjes. Dus snijd die even in de helft. Voilà, dan ligt dat goed vast. En dan, je kent het ritueel, hè, zo even met je mes. En dan gewoon dat fijn snipperen. Hè. Je moet daar een lobby van maken van dat mooi te doen. Maar geen ramp van maken als dat niet allemaal hetzelfde is, hoor. Dat is echt niet zo belangrijk. Oké. Okay. Voilà. Dat ligt ook al klaar. Dat is in orde. Dus een halve paprika, een halve echalot. Al onze ingrediënten staan klaar. Dus we kunnen aan onze stik stroganoff beginnen. Ik ga eens even horen bij mijn vriend. De perfecte stik. Ja, dat begint uiteraard met het perfecte vlees. Dan natuurlijk, nog belangrijk, is het bakken. Je moet wachten totdat de boter genoeg gekleurd is. Niet verbrand, maar zo echt net goed gekleurd, dat je dat goed langs beide kanten kunt dichtschrooien. En zeker ook, nadat het gebakken is, dat je het vlees even kunt laten rusten, dat het allemaal kan ontspannen. Als je het zo doet, altijd succes. Je ziet de grootte van die stik. Het zou nu onlogisch zijn, moest ik hier nu zo een grote pan op het vuur zetten om die te bakken. Dat zijn allemaal die kleine details die belangrijk zijn. De juiste pan, de juiste grootte, de temperatuur die we al van de vlees dat nu al een tijd in onze huiskamer hier ligt. Oké, we gaan al eens een vuurtje eronder steken. We gaan naar de stik toe. Daar zijn ook altijd discussies over. De ene zegt, je moet het vlees kruiden nadat gebakken is of voordat gebakken is. De eeuwige discussie. Ik verkies van het vlees te kruiden, zowel peper en zout, voor het bakken. Ik vind ook altijd het beste tussen je vingertjes. Dat je dat zo een klein beetje voelt, hoeveel zout eigenlijk. We draaien het even om. Langs de andere kant. Deze is gewoon zout. Dat mag iets groffer zout zijn. Zout uit een molen, geen enkel probleem. Gewoon witte peper. Dat mag wel wat meer zijn in deze geval. Want zo'n stroganoff saus, die moet wel wat piet hebben. Voilà. Een klontje boter nemen, hè. En dan moeten we die boter wat in doog houden. Hè? Want ja, die moet net goed gebruind zijn. De pan goed warm. En op het juiste moment onze stik erin. De boter krijgt de kleur van noten, hè? Van noisette. Licht, lichtbruin. Nu is dat het goede moment om onze stik in te leggen. Je ziet, dat schuimt niet meer. Dat wordt stilletjes. Dat is het goede moment. Dat gaan we ook horen, hè. Dat moeten we hebben. En dan moeten we zien dat ons vuur, ik denk volgens mij staat dat nu perfect, dat er ook niet te heftig gaat, want dan ga ik het weer verbranden. Dat echt mooi bakt. Tot hiertoe
is dat perfect. Vlees. De ene bleu, de andere saignant. De ene à point. Ja, dan moet je dus nooit maar vragen aan de mensen hoe dat ze dat graag hebben. Maar van uw gezin weten dat zelf wel zeker. Hè? Maar de vleeseter die gaat dat saignant of bleu eten. Voilà. Dus je ziet, nu mag je dat vuur al een klein beetje stiller zetten. Toch zeg, want je ziet, dat zou anders... En we gaan ook onze stik draaien, anders zou dat kunnen verbranden. Voilà. En dan moeten we hebben dat dat schoon aangebakken is. Eens even draaien, hè. Voilà, dat is er schoon gekost, hè. Dus dat allemaal moeten we hebben, hè. Goh. Spijtig dat je op televisie niet kunt ruiken, hè. Want dat ruikt ongelooflijk. Lekker zo'n gebakken stik. Top. Voor bleu saignant is dat nu perfect. Het is best dat je dat vlees even op een warm plaats, zoals het hier in de keuken nu is, dat even laat ontspannen, noemen ze dat. Die cellen zijn door die warmte allemaal ineengekrompen. En als we die nu een paar minuutjes geven, dan gaan die terug gewoon opentrekken. En dan wordt dat vlees ja, malser en sappiger en al wat je wilt. Voilà, onze stik is saignant. Hoe weet je dat? Ja, ten eerste door het te doen. Dat is een goede leerschool. Een andere truc is voelen aan je vlees. Dat bedoel ik, je vingertje en daarop duwen. En dan ga ik u een trucje leren. Je hebt uw duim en uw vinger, die houden tegen elkaar. En dan krijg je hier zo een klein verhoogje. En als je daarop duwt en dan voel je naar uw vlees, en dan weet je, dat is een bleu. En dan gaat je uw duim een klein beetje meer opentrekken. Dan gaat dat hier ook een klein beetje meer spannen. Dan duw je daarop. En dan krijg je een saignant. Span je dat helemaal op. Dan is dat hard. En je duwt dan op je vlees. Dan heb je een bien cuit. Dat is een goede truc. Deze pannetje dat gaan we gebruiken om onze saus in te maken. Maar wat gaan we niet gebruiken? Dat zijn te veel vetstof. Dat gaan we wegdoen. Voilà. Ons vlees is aangebakken. Dat hebben we wel nodig om onze saus te maken. Ga ik nog even mijn paprika snijden. Want die moeten ook in een fijne brunoise. Voilà. Hè. Dus zoals onze echalot, als onze paprika. Dat is allemaal fijn gesneden. Dus in het eerste geval gaan we beginnen met ons echalotjes erin te doen. En dan de paprikatjes. Waarom fijn gesneden? En dan wordt dat gebakken. Dan gaan we dat terug het vuur een beetje omhoog zetten. Voilà. En dan gaan ook die sappen waar het ons vlees aan de pan hangt, gaan dan ook terug loskomen. En dat gaan we een goede smaak geven. Hoor. Voilà. Rood, de kleur van stroganoff. Tomatenpuree. Lepeltje bij doen. We gaan dat nog eens door elkaar roeren. Ik ga wat peper en zout in doen. En dan uiteraard onze paprika. Dat is paprikapoeder. Dat mag ook wat mee bakken. En dan nu de moment suprême, de vodka. Erg in, hè, tegenwoordig ook, vodka. Mensen hebben dat graag, hè, je vlammen. Voilà. Dus, mag er nog een klein beetje bij doen. Het is eigenlijk wel nodig dat dat flambeert. Ik zal zeggen waarom. Dan is eigenlijk de alcohol weg. En dan houdt enkel de smaak over. Voilà. En nu gaan we dit blussen met room. Verse room. En dan gaan we dat sausje laten inkoken. Hè. Inkoken, dat is eigenlijk het vocht dat verdampt. En dan krijgt die saus een dikte. We gaan daar eens in roeren. Ik denk, mijn vriend Joris, je kunt dat thuis maken. Maar natuurlijk de power van elk horecabedrijf en restaurants, dat wij basis hebben, fond. Deze is een fond bruin. Als je dat er nog bij doet, dan gaat dat toch wel veel rijker maken. En ik denk dat dat soms de mensen missen thuis. Dat dat in het restaurant wel was. Maar en je ziet nu al, voilà, dat is
Dat is al perfect van dikte, hè. Ik ga nu definitief afproeven. Voor mij mag dat nog wel iets krachtiger zijn. En dat gaan we doen met cayennepeper. Maar toch voorzichtig zijn, hè. Nog een klein beetje peper. En dan is het moment, hè, om onze frietjes te bakken. Want alles is klaar, hè. Pocheren, ossewiet, 160 graden. Afbakken, olie, 180 graden. Belangrijk, hè. De juiste temperaturen, de juiste hoeveelheid. Echt belangrijk, hè. En bij het afbakken ook, mag je zo'n klein beetje schudden en rommelen met die frietjes. Niet bij het pocheren, maar bij het definitief afbakken wel. We hebben toch een rijke keuken. Dus onze frietjes nog even... saus wat warm maken. En dan gaan we er nog zo een lepeltje van die zure room. En dat gaat het heel fluweelig maken. Gewoon een soeplepel, hè. Dat smelt natuurlijk direct weg, hè. Maar dat moet het zijn, hè. Dus en nu wordt dat gewoon over die stek genapeerd, hè. Die paprikakjes en die ajuintjes en zo, dat blijft boven op je vlees liggen eigenlijk. Het sausje loopt daar dan af, hè. En een klein beetje zout op de frieten, hè. Frieten moet een beetje zout op, hè. Zo. En dan zo wat. Die frietjes op zo'n bordje zo. Joris, stikstroganoff. Het is nu aan u om de perfectie te proberen.